Kom maar. Lomke, Belle en Boukje. Hallo. Zo, dat is beter. Veiliger. Doe maar, je mooi een bordje. Dus jij nog hoe ze draven. En stijgeren. Belle is echt een grote slungel. Nou, dat is niet lang. Rijsie en Yveske. Een Rijntje. Yvonne en Elvis en Vera. Zou het lukken? Nog een keer? Gewoon. Hij is wel maak. Zo. Tadaa. Zo, hey, dit is stoer. Nog wat strakker. Wat is het weer heen? Hey. Cool. Hij is echt heel schattig. Hey. Net op me springen, dan is dat weer schattig. Hey. Oh. Nou, kom maar.
Ja. Goed zo. Ja, hey. Goed zo. Dus ik krijg zo'n hoen. Wat is dit een zweefje? Oh ja. Mooi. Goed zo. Goed zo. Braaf. Goed zo. Braaf. Goed zo, Elvis. Goed zo. Zo, Max. Trek die dan los. Nou, zo met ik nog wat in. Ik vind dat wel een mooie. Tje, ponies. Ja, echt. Ja. Ja. Oh, maar. Sully and Elvis and a wire. So Elvis can get used to the wire. Look, here it is. He touched it, but I don't think he got power. Hey, be careful, please.
Oops. Okay. I want to make a picture of you and your mom. Hey. Yes. Yeah. Quiet. Quiet. Please be careful. No. Goed zo, Elvis. Oh, braaf. Goed zo, Sally. Braaf. Kom aan. Goed zo. Braaf, ja. Goed zo, Elvis. Well, this is the first time. This morning we put on his halter. And now I thought I can try to walk with him. And I think he's doing great. Goed zo. Come on. Perfect. Well, that's it. We go in the stall. Goed zo, Sally. Kom. No.
Okay, I have to help. Kom maar. Goed zo, braaf. Kom maar. Goed zo. Oh, Peach and Ricey are scratching each other. How sweet. En Yveske. Daisy. Sully and Elvis. And this is the first time Elvis is wearing a halter in the arena. He don't know yet. Sully and Elvis. Come! This is very difficult. 2 horses and a phone. Yes. Kom. Braaf, goed zo. Oh, en de fence. Hey. Hey.